Wat is het toch geweldig? Vastelavond 24. Heb je niet koud? Let op. Die is op het kop zitten en weer op de kop. Moeten deze kinderen niet, wel op niet hetzelfde niet. Met gek hier om die Monica, de Polonaise en Hopsasa. Ieder kind die meedoet, komt zingen naar me. Mensen, die handen, die handen. Dan gaan we zwaaien. Ja. Hey Pieke. Hey Pieke. Hey Pieke. Dankjewel!